Ik ben hier uitgenodigd door Mel. Bedankt trouwens dat ik mag komen spreken. Het is de eerste keer dat ik voor een publiek buiten mijn klas spreek, dus ik hoop dat dat een beetje meevalt. We zullen zien wat dat geeft, het is een beetje spannend. En ik ga dus praten over feminisme. Doe maar naar boven. Ja. Mel die stelt haar werk hier tentoon, zoals je daar kunt zien. En die werkt momenteel heel erg van zijn alter ego, dat Malea Amado heet. Malea is een heel excentriek persoon, een heel extravagant persoon en die is heel materialistisch en zo, maar in die films en foto's daarover zit eigenlijk een heel harde kritiek naar de maatschappij. En een tijdje geleden had zij aan mij gevraagd of dat ik ook zo'n alter ego wou belichamen, en dat zou dan Annie Logijn zijn. Nu, de twee zit je hier en die ziet je ook in het filmpje naar voren komen. En Annie Logijn zou zo de tegenpool zijn van Malea Amado en die zou heel sereen zijn, een beetje androgyno, vandaar de naam. De teksten die ik daarbij zou schrijven zou een heel harde kritiek zijn naar eigenlijk de dingen die Malea Amado schrijft en vertelt. Dus het is een botsing en dat maakt het ook zo leuk om erom te werken. En toen zij dus vroeg aan mij of dat ik hier vandaag in het teken van dat werk dan, en dan eigenlijk ook een beetje als Annie Logijn, wou komen praten, dan had ik zo'n idee van ja, waarover? En ik hoopte min of meer dat ze zou zeggen dat dat over feminisme zou moeten gaan. En ja. Daar gaan we een mopje. Great minds think alike. En ze zei dus van ja, je mocht dat over feminisme doen. En dus ja, bij deze sta ik dus vandaag. Ik wil kort uitleggen waarom ik mezelf eigenlijk wel een feminist noem. Waarom dat vooral ook zo vanzelfsprekend is voor mij. Waarom ik denk dat jullie ook allemaal feministen zijn. En ik wil zeker ook benadrukken waarom dat feminisme in mijn ogen geen extremistische, radicale mannenhaterspositie is. Want sommige vrouwen of sommige mensen zien dat wel zo en ik denk dat dat heel veel kapot maakt van de kern, die wel een goede kern is. Dus ik wil een beetje nuanceren en ik hoop dat jullie over een 20-tal minuten allemaal mee zijn met mijn verhaal. En dan ga ik nu beginnen met een great mind. En dat is Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir was een existentialist. In het midden van de vorige eeuw ongeveer was zij een van de boegbeelden van het existentialisme, samen met namen als Albert Camus en Jean-Paul Sartre. Een van de belangrijkste noties van het existentialisme is dat ze stellen dat existentie voor essentie gaat. En ik ga dat een beetje uitleggen. Ze zeggen dat mensen niet echt per se samenvallen met een essentie. Dus je mag het horen, dan maak ik het misschien iets duidelijker. Dus als ik van iemand zeg, hij of zij is een laf persoon, of is een moedig persoon, of is een slim of een dom persoon, existentialisten zeggen eerder dat dat niet echt klopt, want dat we niet samenvallen met die essentie. We doen handelingen. En handelen is existeren volgens hen, dus ik kan een laffe daad stellen, ik kan slim doen, ik kan iets heel dom doen, maar dat wil niet zeggen dat ik daarmee samenval. Dus ik kan elke dag opnieuw kiezen hoe ik handel en ik kan elke dag dus opnieuw proberen dat te verbeteren enzovoort. Maar ik val dus nooit samen met iets, ik ben nooit helemaal bepaald. Nu, ik ga je niet een lezing over existentialisme geven, ik zou dat doen, maar ik ga dat niet doen. Maar dat is wel belangrijk voor de beroemde quote die van Simone de Beauvoir nu aan bod komt. Dus zij heeft gezegd, one is not born a woman, but rather becomes one. En nu in het licht van wat ik net gezegd heb, wordt dat dus wel iets duidelijker. Nu, voor ik iets van existentialisme kende en voor ik eigenlijk ook Simone de Beauvoir kende, had ik deze quote al eens gezien en dacht ik zo van, oh ja, als ik later groot ben, dan kom ik in mijn koker en mijn hoge hakken en kom ik een en al elegant en vrouwelijk naar voren. Doe maar over. Als we klein zijn, dan zijn we, het is onduidelijk, maar dat ben ik. Op mijn mooist. Als we klein zijn, zien we niet echt mijn vrouwelijkheid of zo. Een baby is gewoon een baby en die heeft wel vrouwelijke of mannelijke eigenschappen, maar die is gewoon een baby. En wij hebben zo'n idee dat wij als vrouwen, en pas op, ik vond het zelf een heel leuk idee, ik denk dat misschien heel veel vrouwen dat ook een leuk idee vinden, dat je gaat evolueren naar
het toonbeeld van de ideale, perfecte vrouw. En dat zou dan deze zijn. Dus ik vond dat een heel positieve notie. Ik dacht dat ik er ook wel zo zou uitzien, misschien zonder de zwangere buik, maar oké. Maar dat laat ook zien, het feit dat ik dat zo positief achte, laat ook zien hoe diep geworteld dat idee van dat vrouw zijn zit. Nu, wat Simone de Beauvoir met dit bedoelde, is dat er dus... Ik word wel geboren als een vrouw, met vrouwelijke kenmerken, maar het concept dat wij hanteren van vrouw zijn, is veel meer een maatschappelijk concept. Dat gecreëerd is door evolutie en door de mens zelf. Dus het is niet omdat je geboren wordt met vrouwelijke kenmerken, of dat je geboren wordt met mannelijke kenmerken, dat je impliciet een soort van waarde hebt. Het is niet omdat je geboren wordt als vrouw dat ik bijvoorbeeld geen supergoede politica zou kunnen zijn, of dat mijn lichaam eigenlijk intrinsiek zegt van ja, je moet minder verdienen, of dat ik geen goede wetenschapper zou kunnen zijn. Dus dat impliceert eigenlijk helemaal niks. Die baby van het net, die kan eigenlijk alles worden. Maar wij zien dat als een vrouwelijke baby. En dat vrouwelijk concept zal ingevuld worden. En wij vullen dat zelf in. En ik zal een vrouw worden. Nu, voor Simone de Beauvoir is het een heel negatieve notie. Wij hebben het zelf gemaakt. En nu, ik geloof niet dat we iets aan het verleden kunnen veranderen. Ik denk alleen dat wij er wel kritisch over kunnen nadenken. En dat dat ook heel belangrijk is. En dat dan ook wel onze taak is, min of meer, om te doen. Zeker ook omdat mensen in andere delen van de wereld die kans niet hebben. Dus, even kijken waar ik zit. Nu, heel veel dingen die ook geassocieerd worden met een vrouw, waar ook wel terugkomt op bijvoorbeeld belangrijke posities kleden in bedrijven en zo, komt natuurlijk ook terug op vrouwen hebben een kinderwens. Vrouwen vallen ziek of zwanger en kunnen dan eigenlijk eventjes niet verder werken. Nu, ik denk eerst en vooral dat zo'n kinderwens altijd van twee kanten komt, dus dat de vrouw daarom niet per se zwanger hoeft te zijn. En we zouden eigenlijk gewoon geld moeten krijgen om te bevallen. Ik heb het nog niet gedaan, maar het lijkt niet echt prettig. Maar ik denk ook dat de mannen die bijvoorbeeld huisvader zouden willen zijn, of die een vrouw die carrière wil gaan maken en een man die thuis zou willen blijven, momenteel kan dat eigenlijk nog niet. Dat is een beetje zwak gezien van een man dat hij thuis zou kunnen blijven. Waarom zou dat niet mogen? Ik denk dat feminisme ook heel erg daarvoor strijdt. Van mannen mogen ook die rol bekleden. En dan klinkt het woord feminisme misschien een beetje slecht gekozen, maar het ontspruit wel uit een discriminatie van een vrouw. Dus ik denk dat het zeker, ik wil heel erg benadrukken dat feminisme een streven is voor gelijkheid tussen beide seksen. En dat het niet alleen gaat over de vrouw, maar dat het ook de rol van de man kan in vraag stellen en dat het heel belangrijk is om dat ook te doen. Nu, ik wil dus niet ontkennen dat er verschillen zijn. Er zijn heel veel verschillen tussen mannen en vrouwen. Mannen zien er anders uit, maar vrouwen onderling zien er ook anders uit. We hebben heel verschillende capaciteiten, maar ik denk dat het belangrijk is om nu aan te tonen ook hoe dat die juist elkaar kunnen aanvullen en dat die niet impliceren dat er een verschil in waarde is. Nu, ik ga dat doen door een experiment uit te leggen. Je kunt het niet lezen, maar dat is niet zo erg, want ik ga het toch doen. Het is het Kohlberg-Gilligan experiment. En Kohlberg was een moreel psycholoog, noemde hij zichzelf. Hij is geboren in 1927, dus het is niet zo lang geleden allemaal. Die heeft een experiment gedaan om te kijken naar de ontwikkeling van moraliteit bij kinderen tot volwassenen. En er kwam dus uit dat je eigenlijk 6 stadia doormaakt. In het begin dat je heel egocentrisch en daarna leert je weten van, oh, er zijn toch ook nog andere mensen, moet ik daar rekening mee houden. Je komt te weten dat er een soort van wettelijk systeem is dat boven je komt en uiteindelijk kom je dan tot een soort van moreel walhalla waarin je weet van, ik heb bepaalde principes waar ik mij aan vasthoud. Dus er zijn stadia, het doet er niet zo heel veel toe in de diepgang. Maar Gilligan was, Carol Gilligan was een vrouw en was een assistente van Kohlberg. En zij vond dat er iets raar was aan zijn bevindingen. En zij is dat gaan onderzoeken. En zij merkte dat zijn experiment gedaan was met allemaal blanke jongens. En zij vond dat toch wel een beetje raar, want echt heel representatief voor de hele bevolking is dat natuurlijk niet. Dus is zij meisjes ook gaan betrekken om te kijken van oké, is er een verschil hierin? Komt er echt iets anders naar voren? Nu, zij heeft dat dan terug samen met Kohlberg gedaan. En er was een bepaalde vraag, er staan filmpjes op YouTube en zo, het is best wel grappig om te zien.
En de vraag gaat als volgt. Het is dus een moreel dilemma dat wordt voorgelegd en de kinderen moeten dan antwoorden van dit is juist en dit is fout. Dus er is een man en zijn vrouw is superziek. En er is een medicament op de markt en dat kan haar redden, maar hij heeft eigenlijk helemaal geen geld om dat te kopen. Dat is super duur. Dus wat doet hij? In een wanhoopsstaat breekt hij binnen in een apotheker en hij steelt dat en hij redt het leven van zijn vrouw. Nu, de jongens wordt gevraagd van oké, die man is slecht of goed? En de jongens zeggen van ja, oké, nee, want je mocht niet inbreken, je mocht niet stelen. Oké. Nu, Gilligan ging dat ook aan de vrouwen vragen, de meisjes. En nu die meisjes die waren zo'n beetje van ja, ik weet het niet zo goed, want ja, je mocht niet inbreken, maar ja, je moet toch ook wel personen in nood helpen. En die konden eigenlijk geen eenduidig antwoord geven. Nu, wat zei Kohlberg? Die zei van, ah ja, die meisjes die hebben een achterstand, want die begrijpen de vraag niet. Het is ja of nee. Nu, ik heb nog nooit echt een morele kwestie voor gehad die dan letterlijk ja of nee is. Ik denk dat dat gewoon niet bestaat. En dus, de achterstand van de meisjes is gewoon een verschil in benadering daarvan. Nu, wat ik hier wil aantonen is dat heel ons rechtssysteem is min of meer wel gebaseerd op een soort van utilitaristische ethiek die opgebouwd is door mannen en die dus meer dat rationeel denken van die jongens impliceert. Vrouwen hebben nooit een podium gehad om te reageren, dus die hebben ook nooit een tegenpool kunnen brengen. Tot met de opkomst van het feminisme kwam de zorgethiek, mede door zulke dingen, aan bod. Vrouwen hebben een andere benadering in ethiek. En natuurlijk, het is niet zo zwart-wit, niet alle mannen denken aan zo, alle vrouwen denken zo. Maar door het feminisme is die zorgethiek wel meer en meer in opgekomen. En zij wel gaan beginnen denken van oké, je moet ook wel rekening houden met relaties onderling. En het is niet allemaal zo zwart-wit. Als we kijken naar onze wereldeconomie en zo, dan lijkt het zo een beetje dat wanneer er geld binnenkomt, doe nog maar een beetje naar boven, dat het eigenlijk niet uitmaakt hoe het met mensen echt gaat. En ik weet dat dat heel kort door de bocht is en dat dat ook niet helemaal waar is, maar het is ook wel ergens een beetje zo. Er is een heel zwart-wit, denk ik, een soort van... Als ik geen wetten verbreek of zo, dan is het eigenlijk oké. Dat is een beetje heel zwart-wit. En die zorgethiek gaat er ook rekening mee houden dat er veel meer nuance mogelijk is. Nu, die zorgethiek werd vroeger heel erg toegepast in de zorgsector. Verrassing. Maar ik denk dat het ook heel belangrijk is om te zien dat dat niet alleen daarin van belang is. Ik denk ook na de industriële revolutie, zoveel technische vooruitgang, zoveel wetenschappelijke vooruitgang. Ik denk dat we meer dan ooit nood hebben aan die zorgethiek. Bijvoorbeeld artificial intelligence. Ik bedoel, er zijn mensen nodig die gaan nadenken van wow, is dit nog wel oké voor de mensen? Is dit nog wel gezond voor ons? Ja, doen we daaronder. Een tweede deel dat ik wil aanraken, want wat ik toch wel belangrijk vind binnen het feminisme, is lichamelijke onschendbaarheid. Dat is iets waar Magda Nussbaum ook over schrijft. Ik ben momenteel aan het werken rond haar, dus ik kwam dat daar nog tegen. Dan kan ik die wel gebruiken, heel leuk. Dus ik denk dat... zij is naar India gegaan, Magda Nussbaum. Zij is van Chicago. En zij is daar vrouwen gaan helpen eigenlijk. Vrouwen hebben daar in vele kleine dorpen geen recht om te praten, geen stem eigenlijk. En zij heeft gezien dat er heel veel vrouwen daar mishandeld worden, verkracht worden, noem maar op. En die kunnen eigenlijk zelfs niet zeggen dat er iets fout is. Daarom denk ik ook dat feminisme in onze contraille nog altijd van heel groot belang is, omdat wij ten eerste wel durven praten en kunnen praten. En dat wij eigenlijk min of meer naar de plicht hebben om voor zo'n mensen op te komen. Maar ten tweede denk ik ook dat die lichamelijke onschendbaarheid ook in onze moderne westerse wereld nog van groot belang is. Ik heb al met heel veel meisjes gesproken over seksuele intimidatie en wie dat allemaal meemaakt en hoe dat voelt. En ik denk er bijna geen enkel meisje te vinden is dat nog geen seksuele intimidatie heeft ondergaan. En ik hoor van zoveel als vaststof of klaar om je te verdedigen. Ik heb al van heel veel meisjes gehoord dat ze seksueel misbruikt zijn. En het belangrijke daaraan is wanneer je dan vraagt of dat iemand het al gerapporteerd heeft. Ja, nee, natuurlijk niet. Niemand durft dat. En ik denk ook dit kunnen we weer beschuiven naar mannen. Er schuilt al zo'n taboe bij vrouwen. Dat constant gebeurt. Ik
ben gisteren op straat nog aangesproken. Bijna gekust door iemand die geen recht heeft om dat te doen. En er is zo'n taboe rond om daarover te praten en zo. Wat bij mannen gaat die taboe alleen maar groter zijn. Dat gebeurt minder. Dus als wij daar niet voor kunnen opkomen, opnieuw, feminisme, belangrijk voor de vrouwen, maar ik denk ook zeker hier voor mannen. Ik vind het heel opmerkelijk dat wanneer ik op straat ga lopen en mijn gsm en mijn portefeuille wordt gepikt, dan kan ik s'avonds op café bij mijn vrienden zeggen van oh, ik ben overvallen en ik kan daarover zagen en ik kan daarover klagen en ik kan een aangifte gaan doen bij de politie. Maar als een meisje verkracht wordt, of een man, kan hier eigenlijk niets over gezegd worden. Het is opmerkelijk hoeveel meer we durven zeggen over ons materiaal dat gepikt wordt, maar wanneer ons lichaam geschonden wordt, onze autonomie als persoon, dan zwijgen we en dan durven we niks meer zeggen. Precies dat mijn portefeuille is belangrijker dan mijn lichaam. Dus ik denk die taboe doorbreken is een van die... Ik denk dat feminisme daar gewoon haar stem mag laten horen. Ik denk dat het heel belangrijk is om dat probleem aan te kaarten. Als we dan kijken naar de Moesbaum in India, net hetzelfde. Die vrouwen hebben eigenlijk geen platform, maar die worden dagelijks misbruikt in de organisatie waar ze aan werken. En ik denk dat het een van de belangrijkste taken is van feminisme ook om die lichamelijke autonomie te versterken. Nu, wat ik ook wel bij seksuele intimidatie wordt heel vaak gezegd dat de schuld is van het slachtoffer. Iets dat heel vaak gezegd wordt natuurlijk door de dader zelf. Maar ook in de media en zo wordt er vaak wel gezegd van oké, een meisje droeg een te kort rokje of een te diep uitgesneden topje. Of, ze was misschien wel dronken, dan vraagt je er eigenlijk wel echt om, want dan vervallen plots al je mensenrechten en mag iemand gebruik van maken. Nu, deze heren hier, voor sommigen misschien wel bekend, voldoen eigenlijk aan alle criteria. Ik mag nog een beetje horen. Het is niet zo heel duidelijk, maar dus het kort rokje, veel been, diepe decolleté. Voilà, dus eigenlijk voldoet deze man aan alle criteria. Veel alcohol in Thailand zeker. Dus eigenlijk voldoet deze man aan de criteria om seksueel misbruikt te mogen worden. Nu natuurlijk slaagt dat nergens op. Het is niet omdat je je op een bepaalde manier goed gekleed of gedraagt dat iemand zomaar gebruik mag maken van je lichaam. Dat je het er oneens mee mocht zijn, absoluut. Dat je dialoog mocht aangaan, absoluut. Ik ben niet iemand dat zegt van iedereen mag lekker doen wat hij wil en we moeten nergens meer over praten. Nee, absoluut niet. Maar dat hierdoor plots uw mensenrecht vervalt, daar ben ik het absoluut niet mee eens. En dit is dus ook vandaag in het Westen nog zeer zeker aanwezig. Daarom vind ik het ook belangrijk om, zeker onder meisjes en zo, dat ook wel echt te stimuleren om daar wel eigenlijk over te praten, want ik denk dat dat heel belangrijk is. Nu, je mag naar boven. Nu, wat ik hieruit wil concluderen, min of meer, is dat feminisme belangrijk is als aanvulling. Mannen en vrouwen zijn verschillend, maar waarom zouden we uit die natuurlijke verschillen afleiden dat er een verschil in waarde is? Waarom zouden we door die natuurlijke verschillen, omdat ik borsten heb bijvoorbeeld, zou je ineens zeggen dat ik minder mag verdienen? Er ligt een foute overgang van hoe ik geboren word, met welke biologische kindertje, naar wat ik waard ben. En ik denk dat discriminatie voor niemand ten goede komt. Ik denk dat als we de verschillen juist kunnen gebruiken en elkaar kunnen aanvullen, dat eigenlijk iedereen daar alleen maar kan profiteren. Want we kunnen alleen maar beter worden als we die verschillen samenbrengen, bundelen en elkaar aanvullen. En daarom zal ik altijd, als iemand mij vraagt of ik een feminist ben, zeggen: hoe kan je nu geen feminist zijn? Dank je wel.